on the back, look like Lex, sitting on 28. Nah, you can't get it if you ain't got plenty cake. Ja, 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 natuurlijk Fischi weer. En vandaag weer een nieuwe Road to Life Solo TDMO up. Oh yeah! En vergeet niet het blauwe duimpje omhoog te geven. Natuurlijk! En ik weet absoluut niet welke aflevering het is, want ja, ik heb er een paar opgenomen. En als het leuk is, gooi ik het online. Als het niet leuk is, gooi ik het niet online. Als het spannend is, gooi ik het online. Als het niet spannend is, gooi ik het niet online. Zo simpel is het gewoon. Ja. Arcaden en PC-even tijd. Dus let's do it. Ja toch? Oh, het blijft TDM. En TDM is natuurlijk gewoon fucked up. Gewoon in verband met die spons. Geef mij maar gewoon lekker een potje eigen domination. Waar ik lekker gewoon de spons weet. Waar die zitten, zeg maar. Hè? Een beetje, want... En dat is gewoon bijvoorbeeld deze map gewoon heel erg makkelijk met domination. Oké, lekker heel veel kills maken. En met TDM ben je toch wel een beetje afhankelijk van de spons. Even kijken hier. Wauw. Wel verrassend. Dat ik een sniper zie. Echt waar. Echt waar. Ja, echt waar. Meneer de Uil. Jezus. Het is over. Waar ben je godverdomme niet dood? Zo. Oh my god, het gecampen in TDM is toch echt niet normaal. Hey. Waar loopt hij naartoe? Waar zit jij? Ik ga wel vis pakken. Vis is wel heel handig hoor nu. In TDM. Helaas is mijn vestje alweer weg. Oké. Nice. Oké. Oké. Okay. We hebben nog wel even. Oh, oh, oh. Even tranquila. Goed luisteren. Spont er iemand. Dus daar hebben we niks aan. Ik hoor hem! Phew. Kom op! Ja. Sponsor een beetje fucked up. Opletten, opletten op de tijd. Oh my god, oh my god. Oh nee, daar ga ik, daar ga ik. Ik ga nog niet. Maar de tijd gaat hard. De tijd gaat hard. Waar zitten ze? Waar zitten ze? Oh nee. Het gaat fucking hard! Ineens
niet zoveel kills met team maken. Ze maken nooit kills met team. En nu is het godverdomme dat ze te snel gaan. Ja. Oh. Oh, we kijken 11-4, 18-4, ineens. Ik wil geen slecht team bij me hebben, maar ik wil ook zeker weten niet een te goed team hebben bij me. Jongen. Fucking hell zeg. Nou ja, jongens, dankjewel voor het kijken tot de volgende keer. En bye bye.